jonge helden met uitzonderlijke talenten werden door de overheid geselecteerd en samengebracht in een ultrageheim team. Hun missie? Slagen waar iedereen faalt. Hun geheime wapen? Rocks. Laat de motor janken van die stoere klanken. Ga mijn hart weer sneller slaan. Laat zijn band beginnen, dat is wat wij willen. Want we gaan er tegenaan. Als er niemand jou nog helpen kan, ja, wie is je laatste redding dan? Het is een beest dat op je wielen staat, met zijn gouden hart van staal. Het is F.O.X., alles of niks, koning van de baan. Rocks komt eraan. Falen is geen optie. O sole mio, la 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 la. Wat ben jij van plan? Ah, signorita. Welkom bij Riccardo, het beste Italiaanse restaurant van de streek. Met de meest exotische gerechten op ambachtelijke wijze voor u geserveerd. Enkel en alleen met verse ingrediënten. Verse? Pizza boom boom, verse diepvriespizza. Pizza boom boom. Enkel en alleen voor de dapste ter dapperen. De kolonel. Dapperste der dapperen. De koken zal even moeten wachten. Waar is Xavier? Ah, zich weer ergens totaal nutteloos in het zweet aan het fietsen. Dat noemen ze trainen. Zou jij beter ook eens doen? Gegroet, sportievelingen. Dag, dag Rox. Mijn geursensoren detecteren verbrande plastiekmoleculen. Ruiken jullie niets? Je hebt de pizza toch uit de verpakking gehaald voor je hem in de microgolf stak? Moet dat? Natuurlijk, Rick. Plastic is tot op heden niet geschikt voor menselijke consumptie. Gegroet, Olivia. Dag, kolonel. Waar zijn Xavier en Rick? Die komen er zo aan. Er is weer een bomaanslag gepleegd op een overheidsgebouw. Het is al de zoveelste op rij. Steeds met meerdere bommen. Gisteren is één ervan niet ontploft. Die is naar jullie onderweg. Zijn er slachtoffers? Ja. 3 pepperonis, 1 broccoli en 3 erwten. Gelukkig waren er geen mensen meer aanwezig. Zorg dat jullie die bommenlegger te pakken krijgen, voor er wel slachtoffers vallen. Falen is geen optie. Sorry, ik was aan het trainen. Hier, post van de kolonel. Nee! Dat is een bom! Iemand pizza extra boom boom? Die is goed gemaakt. Vreemd dat hij niet ontploft is. Vreemd? Gelukkig. Iedere bom is uniek. Ergens moet er wel een spoor van de maker te vinden zijn. Volgens mij moet er op de plaats van de aanslag ook een spoor van de maker te vinden zijn. Goed, dan gaan we daar eens gaan kijken. Journalisten van televisie, denk je dat we zo gaan binnengeraken? Nog nooit gehoord van persvrijheid? En voor welke zender werken we? Turbo TV. Staat die wel? Vanaf nu wel. Kom. Hopelijk kunnen jullie dan ook turbo snel een aanwijzing vinden. Ja. Aha. Bingo. Dit raadje is hier losgekomen. Ah, het moet hier aan die ontsteker vastzitten. Daarom dat die bom niet is ontploft. Voilà. Pizza! En ditmaal zonder verpakking. Dag, juffrouw. Hallo, we zijn van Turbo TV. We gaan even een kijkje nemen. Nee, sorry, voor iedereen verboden. Ja, het is zo. Sorry. Het is echt te gevaarlijk. Ja. Maar wij zijn van de pers. Alfred Nobelmans, hoofdverantwoordelijke overheidsgebouwen.
Zouden we even een paar vraagjes mogen stellen? Oh. Wat? Wat is er gebeurd? Het was zo'n prachtig gebouw. En nu is het helemaal vernield. Maar waarom doen mensen zoiets? Denkt u dat dit het werk van terroristen is? Wie zal het zeggen? Maar het is een ramp. En wat is uw plan? Goede nieuws is dat meneer Bouwens hier vandaag al kan beginnen met de heropbouw van het pand. Dat is zeer snel. Meneer Bouwens, hoe denkt u dat... Sorry hoor, ik moet er van door, hoor. Sorry. Ja, druk. Kan ik verder nog iets voor u betekenen? Nee, dank u. Die aannemer is wel heel zenuwachtig. Misschien een beetje te zenuwachtig. Kom. Meneer, uw telefoon! En? Niets. We zijn niet op het terrein geraakt. Maar wel bijna. Ik heb ontdekt waarom die bom niet is ontploft. En wij hebben een verdachte. Dan zitten we op het goede spoor. Sluit turbo snel de camera aan, Xavier. Dan analyseer ik de beelden. Ah, de man met de snor is meneer Nobelmans. Ik zou niet graag in zijn schoenen willen staan. Het ene gebouw is nog niet af. Of het andere ontploft al. De andere man is Jozef Bouwens, directeur van Bouwens NV. Volgens mijn gegevens niets op aan te merken. En toch vertrouw ik die Bouwens niet. Ik ga hem nog eens een bezoekje brengen. Hij laat je nooit binnen. Hij zal blij zijn als ik hem zijn telefoon terugbezorg. Wacht, ik maak een kopie van het geheugen. Dan kan Rox de gegevens analyseren. Ja, misschien heeft hij de bommen opgebeld. Goed idee. Olivia, voor een knappe man met goede ideeën, die zeer goed kan koken, grappig, intelligent en zeer handig is, dan moet je bij mij zijn. Voor iemand die kan fietsen, moet je bij Xavier zijn. Iemand pizza? Lekkere pizza. Rick, is nog bevroren. Koken is een kunst, Rick. Helaas ben jij geen kunstenaar. Ja, natuurlijk ben ik blij met al die opdrachten. Het gaat om veel geld. Maar het Centraal Station, dat kunnen wij toch niet opblazen? Maar dat kun je toch niet maken? Er gaan slachtoffers vallen. Ik stop ermee. We blazen dat station op. Ik zorg dat jouw bedrijf een nieuw treinstation mag bouwen. En ik strijk een deel van het geld op. Dat was de afspraak. Nee, de afspraak was dat er geen slachtoffers mochten vallen. Het is niet waar, hè? Die journaliste is hier weer. Die wijsneus gaat mij toch niet voor de voeten lopen, hè? Voilà, dit is pas pizza. Pas pizza. Deze juffrouw is van Turbo TV en ze heeft goed nieuws. Inderdaad, ik heb uw gsm teruggevonden. Dat is mijn gsm niet. Vreemd, ik heb hem nogthans uit uw zak zien vallen. Dan is dat toch mijn gsm, dank u. Graag gedaan. Kan ik u nog verder helpen met iets? Ik had nog een technisch vraagje, ja. Ik luister. Gebruikt u dynamiet om gebouwen op te blazen? Die dynamiet? Nee. Hoe komt u daar nu bij? Wij zijn geen afbrekers. Wij zijn opbouwers. Xavier, ik ben klaar met de gsm-analyse van meneer Bouwens. Niets bijzonders. Alleen zijn er 3 oproepen geweest naar toestellen in de buurt van het overheidsgebouw. We gaan die eens proberen. Nummer 1. Ik denk dat het geen goed idee is, Xavier. Niets. Nummer 2. Zou ik niet doen, Xavier. Xavier. Ook dood. Nog 1 kans. Nummer 3. Xavier, mag ik toch aandringen op...
Geweldig. Je hebt de bom gebeld. Die bom die was toch... Die heb ik hersteld. Nog 5 seconden. Zoek dekking, jongens. Rox? Hij is toch niet... Je hebt hem laten ontploffen. Wie herstelt er hier bommen? Geen ruzie maken, jongens. Rox kan tegen een stootje. Rox, je leeft nog. Ja, ja. Onkruid vergaat niet, hè? Dit moeten we toch niet te vaak meer doen, hoor. Excuseer, ik heb even een navraag gedaan. Een oproep van de redactie, sorry. Hallo? Ben je nog bij Bouwens? Ja. Hij heeft de bom laten ontploffen met zijn gsm. Dat is goed nieuws. Hoe weet je dat zo zeker? Proefondervindelijk. Dan stel ik voor dat je een filmploeg stuurt. Een filmploeg? Ja, je weet wel, die met die hoogtechnologische camera. Dat zal voorlopig niet gaan. Die hoogtechnologische camera is stuk. Stuk? Niets aan te doen. Bedankt. Turbo TV bestaat niet. Turbo TV bestaat nog niet, nee. We zijn gisteren pas opgestart. En... Wie bent u eigenlijk? Excuseer, de camera is stuk en ik moet echt dringend een nieuwe gaan kopen. Ja. Bedankt. Hij is serieus door elkaar gerammeld. Arme Rox, zo dapper om ons te redden. Ja, ja, een auto moet doen wat een auto moet doen. Ja, zwijgen en je krachten sparen. Ja, ja, zwijgen is praten, zilver is goud. Rox. Wees nu eens 2 minuten stil, zodanig dat ik je biologische cel opnieuw kan opladen. Wat leeg is, moet weer gevuld worden. Hela, meisje. Jij dacht toch niet aan mij te ontsnappen, hè? Jozef! Wat doe je nu? Meneer Nobelmans, hij is de bommenlegger. Het is niet waar. Jij hebt die gebouwen laten ontploffen. Ja, dat is waar. Zodat je voor veel geld nieuwe kon bouwen. Dat is ook waar. Jouw spelletje is uit. Maar dat is niet waar. Jouw spelletje is uit. Wat? U ook? Is Rox al klaar? Nee. Nog altijd niet. We moeten achter Olivia aan. Ik vertrouw het niet. Ze is al veel te lang weg. Sorry hoor. Als jij die pomp niet had gebeld, dan was er nu geen probleem. Wie zet hier bommen op scherp? Nou ja, maar wie niets doet, kan niets verkeerd doen. Dat is waar. Doe verder. Oké. Voor wie werk jij? Dit is je laatste kans. Oké. Geen gewonden en vooral geen doden. Dat was de afspraak. We kunnen nu toch niet stoppen? Dat meisje heeft haar lesje wel geleerd. Die gaat zeker niks meer verklappen. Oké, we stoppen. Dank u. Na deze laatste klus. Dat kan je toch niet maken? Centraal station, er lopen dag en nacht mensen rond. Dat kan je toch niet doen? Ik? Wij. Wij samen gaan dat doen, zoals we alles samen gedaan hebben. Kijk, jij rijdt naar de ondergrondse parking van het Centraal Station. Jij plaatst die bommen op de afgesproken plaatsen. Zeg, en ondertussen schenk ik een lekker glaasje champagne uit. En als jij terugkomt, dan bellen we ze samen op. En boem, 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 boem. Wat doen we dan met haar? Zij mag meehelpen aan de bouw van het Centraal Station. Maar we gieten haar toch in een blok beton. Zij wordt de eerste steen. Aandacht, aandacht. De trein op spoor 9 is de IC-trein van 18:25 met bestemming Mechelen. De eerste 3 rijtuigen zijn voorbehouden voor de leerlingen van de basisschool Aalst.
De internationale trein voor Amsterdam zal vertrekken van spoor 6 in plaats van spoor 12. Dat is één. Waar ben ik mee bezig? Olivia, eindelijk. Waar ben je? We waren ongerust. Ze willen het centraal station opblazen. Hou ze tegen. Waar ben je? In de betonfabriek. Vastgebonden in een put. Oké, ik kom je halen. Nee, eerst de bom in het station. Maar Olivia... Xavier, de bommen. Haast je. Rick, jij bevrijdt Olivia. Oké, Rox. Let's rock and roll. Ik neem Rox. Jij neemt de fiets. Ja, maar waarom... Rick. Ja, ik weet al wat je gaat zeggen. Rick, je bent nog te jong. Rick, je mag toch geen auto rijden? Rick, jij moet niet zo ver als ik. Ah. Zo kwaar. Olivia, blijf waar je bent. Ik kom eraan. Maak je maar geen zorgen. Ik blijf hier. Olivia? Misschien wel voor altijd. Zet je geursensoren aan en spoor de springstof op. Oké, Xavier, ik zal eens rondsnuffelen. Bingo! Mijn geursensoren detecteren een grote hoeveelheid dynamiet. Rechtdoor! Olivia, waar ben je? Olivia! Olivia! Hier moet er ergens een bom zijn, Xavier. Aandacht, aandacht. De trein op spoor 14 is de IC-trein van 18:26 met bestemming Brussel. Rick. Xavier. Wow. Auw. Er loopt een zwarte en een rode draad naar de bom. Welke moet ik loskoppelen? De rode. Zeker? Nee. Nee, niet echt. Ben je ontploft? Nee. Dat was het rode. Heb je Olivia al? Nee, ik was... Zoek dan verder. Haast je. En draag zorg voor mijn fiets. Niet vuil maken, hè. Nee. Aandacht, aandacht. Reizigers met bestemming Antwerpen gelieven. Naar rijtuigen 6 tot en met 18. 6 tot en met 18. Dat is 2. Snel, Xavier. Oké, die is uitgeschakeld. De volgende. Hou je vast. Olivia, wat zit jij daar te doen? Aan het wachten op een knappe man die goed kan koken. Ah, dan heb je geluk, want hij is er. Spoor 13, Ronsen. Spoor 7, Oostende. Spoor 18, Dendermonde. Oké. 1, 2, 3. Ja.
Wat doe jij hier? Jouw spelletjes uit. Xavier is nu bezig je bommen te ontmantelen. Bezig, hè? Dan heb ik nog net de tijd om... En uw vriend dan? Die zit misschien nog in het station. Ja, dat is jammer. Alweer een vriend minder. Maar ja. Oh nee! Te vroeg! Ik heb al twee van je bommen onschadelijk gemaakt. Hoeveel zijn er nog? Aandacht, aandacht. De trein op spoor 18 is een trein met bestemming Roosendaal. Denk aan al de onschuldige slachtoffers. Twee. Waar zijn ze? Beneden, min drie. Ik ben op weg. Daar zijn ze. Roos. Dit is echt niet goed voor mijn gezondheid. Goed gedaan, Rox. Wie is Rox? Daar mag jij de komende 20 jaar nog eens goed over nadenken. En Xavier? Alles oké. Okay. Het centraal station is gered. Ja, de bommen zijn onschadelijk gemaakt. Oh. Oh, zo, dat is weer goed afgelopen. Proficiat, Team Rox. Ik heb een heel apart gevoel van binnen. Arme Rox. Ik krijg hem alweer in orde. Ja, en als je daarmee klaar bent, mag je hieraan beginnen.